就像加班。自从在宝鸡地景中山高15分钟Mevrouw, dat is 500 euro boete wat je hebt gedaan. Je gaat je rekening krijgen, dat beloof ik u. En nu? Jong, wacht er weer. Zet geen man. Kom door. Kom dan. Rectoren, achterlijk tot het vrouw. Oh. Allee, gek ding. Maar zit je helemaal gek geworden of wat? What?